deze keer weer een nieuwe koppeling. Let's go. Zo, alles los. Eén boutje daarboven nog. En dan gaan we hem eruit pakken. En dan eens even kijken hoe gauw die koppeling is. Zo, we hebben de versnellingsbak eruit. De truklager is een beetje gaar. Dus die wordt nieuw besteld. Dan kan het morgen weer terug erin. Hij wil niet los. En ik heb alleen dit. Daar kan ik niet genoeg kracht mee zetten. Verdomme. Maar ja, bij gebrek aan momentsleutel. Maken we zelf een momentsleutel. Had ze vlot. Die ziet er goed uit. Een richtige racekoppeling dat. Oud en vies. En een beetje heel erg. Flink mee geweest. Nieuw. En shiny. Toppie. Oh, lekker. Zelfs de boutjes die krijgen lekker. De tillerbadje. Alles mooi. Schoon. Dan hebben we die nog. Die even om. En dan gaat hij terug daarop. Helemaal mooi. Even een klein beetje Loctite erop. Vind ik ook altijd belangrijk. We willen wel dat die bootjes allemaal gewoon mooi blijven zitten. Tot de volgende keer dat het eruit gaat. Hatsflats. En van kraat. Maar is vast. De rest hadden we al gedaan. Even met de rietschrats. Krakkie tjakkie. Hoppakee. Oeh, shiny. Nieuw. Oh. Nou, we gaan het even erin zetten. Zo. Geleidebus eruit. Dit is de oude. Die ziet er een beetje heel erg. Versleten uit. Dit is de nieuwe. Die gaan we nu hier erin zetten. Oh, er is eruit. Nieuw en shiny terug erin. Oh, het schijnt echt heftig. Het is alsof ik het licht aan het eind van een donkere tunnel zie. Maar ook echt. Hang die weer erin. Oh, slechte hoek. Zo. Toen zat de versnellingsbak terug op zijn plek. Gaan we even hier de laatste boutjes vastdraaien. En dan zit de jat.
zo mee vast zaten. Pakt hij natuurlijk half draad, dat is niet de bedoeling. Hè? Vlam nieuwe splitpannen. We kunnen mooi die schakelstangen zo vast gaan zetten. Maar eerst eventjes hier Rocky Chucky op die aandrijf was.